Hallo dames en heren van Peer TV, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. En vandaag ga ik mensen vragen wat ze eigenlijk van de winter vinden. Dus ik zie jullie weer na de intro. Peer TV, veel kijkplezier. Welkom bij het programma Peer TV. Vandaag ga ik mensen interviewen. Ja. Maar deze interview ging niet zo goed. Mevrouw, wat vindt u van de winter? Ja, ik vind het. Meneer, wat vindt u van de winter? Prima, hoort erbij. Ja, inderdaad. En waarom vindt u dat zo? Hoort erbij, omdat het gewoon natuurlijk is. Meneer, wat vindt u van de winter? Meneer, wat vindt u van de winter? Heerlijk! Fijnste wat er is. En waarom vindt u het zo fijn dan? Nou, omdat er lekker gauw donker is. Kijk, vroeg naar bed. Oh. Wat vind jij van de winter? Ja, het is wel leuk. Alleen in Nederland niet zo. En wil je nou naar een warm land of niet? Maar het ligt eraan hoe de winter wordt in Nederland. Als het lekker koud wordt en veel sneeuw, dan blijf ik wel hier. Maar als het zo blijft als nu is, dan wil ik wel naar een warm land, ja. Wat vindt u van de winter? Koud vandaag. Wat vindt u van de winter? Sorry, ja, mijn taal is onvoldoende, sorry. Dit is Arthur. Arthur is op zoek naar iemand die hij kan interviewen. Hij weet niet wie. Wanneer hij zijn kans krijgt, pakt hij hem. Wat vindt u van de winter? Verdomme koud, jongens. Koud! Ik hou niet zo van warm, ik hou niet zo van koud. Ik ben een beetje een zeurpiet wat dat betreft. Eigenlijk is heel Nederland een zeurpiet eigenlijk. Ja, dat zou je wel kunnen zeggen. Dat zou je wel kunnen zeggen, ja. Wat vindt u van de winter? Beetje koud. Yo mensen, jullie zien dat ik niet Arthur ben. Ik ben Rinas van een andere kanaal, It's Rini. En dat kunnen jullie hier beneden vinden. Maar bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video op Arthur's kanaal, Peer TV. Je kan abonneren op zijn kanaal hieronder. En vergeet niet te liken, deze video te delen. Volg hem op Instagram, Twitter, Facebook. Overal kan je me volgen. Dus ik zie jullie in de volgende video met Arthur misschien. Misschien, jullie zien hem altijd.